Dan mag ik eerst helemaal het water kwijt. Ik ga hier wennen 45 jaar. En het is, ik had met mijn vrouw, met mijn tweede vrouw, heb ik hier eerlijk weer, dat ben ik doe. Later, ik trof ik in Heerenveen. En daar ben ik op een donderjongen en daar ben je een weduwwiefje. En daar ben ik later met getrouwd. Ik zei dat het huwelijk, wie trokken de jaar op. Oorlog weer de jaren heen. Maar de dovenvleien doe ik nog volledig volop vlijt met de doven. Gang de moment in het lokaal. We ga ik wel gewoon dat we elk een hakje vol doven heen. En dat we hier hadden mij een broodje doven en ik met mijn broodje doven. En dan nemen we mij het beiden. Maar het is nou, het huwelijk is nou voorbij? Dat huwelijk, mijn vrouw is overleden. Die tweede vrouw is overleden. En daar heb ik een beste klets van gekregen. Dat is 4 jaar van in. Toen is ze overleden. Maar ja, zie. Waarom? Hartstilstand. Zo. Nou, dit weer aan de volle jaren. Die broek die niet meer, ik ga de doven net maar los. Zullen we even binnen zijn bij de doven? De hokken met roeg. Nou ja. Afstouw. Dus de stroom die leidt bot. Dit ben doven. Zeg, hier zitten. Maar je bent zo zoon naar de feest. Kun je dat ook wel zien? Ik ga er neer doen. En doven had we om een keer die roem ik op. Ik ga niet naar mijn medicamententroep. Maar ik ben lekker overstal. Op het moment. Vroeger was ik kinderen de bron. Maar de laatste tijd ben ik roeg. Maar ik mag die stroom met een aangen. Shirt is los. Daar kun je trouwens uitscheppen. Dat lijkt harder wat. Ja, die rommel moet er even weer uit. Maar het is een drogerschap. Zo, dan nog een de kabel er even weer in. Ho. Zo. Die lamp hebben we op. Nee, hier hebben we een leider staan. Zo, dat hoor ik in de gaten. Maar wat is dit dan? Dit is een vet. Hier is een slang die gaat naar de wasmachine. Ja. En hier was ik mee. Waar was ik jou hier? Hier. Hebben we net een badkamer? Nee, ik ga net een bad. Die hak een douchehak net. Ik ga wel een wasselen. Dat nou, dan roos ik mijn boerderij wel in misschien. Maar ik ga wel eens naar mijn vriendin wel te douchen. Oké. Dan zitten we de jaar onder de douche. Gezellig. Gezellig, hè? Hier ga ik grote sproeien en dan ga je mooi onder de sproei. Ik heb wat regen en wasje en al en dat is het allermooiste wat er is. Van beide kanten kan ik wel wat behelpen. Waar komt dit water bij dan? Dat wetter Ja. komt u er wel uit. Zo, de vinger aan weer en dan zet ik die stekker er even in. Zo, dit is het werk wat ik je doe. Zo, het is, zo, de vinger die moet eerst weer worden. Zo. Zo, nu draait de vinger en dan ga ik hier heen. Dan mag ik dit eruit doen. Oh. Nou, de pomp uit. Zo, dan hier in de wc. Zo, dan krijg ik eerst zand in. Blaas ik hem even terug, want joh, hier kun je rekken dat ik wil eens verstoppen. Nou, zo, nog dit. Zo, we kennen het echt zijn, want je staat er een beetje voor. Maar... Wat hebben we nou? Zo. Zo, dan blaas ik het soms even terug. En zo, dan die slang even ruikt. En dan ook dit. Krijg ik hier in de borstel. Nou, dan ging ik zo er even terug. En daarboven, dat is ik wat... Ja, dat moet even een denkje in de plaat. Dit is juist er mee naar beneden duivel, een stuk eruit. Och. Want zo, het lekte daar wat. Oh, ja. En zo, dat is van die giftplaten, dat waardeloze troep. Nou. Nou, hier. Nou, en hier hak. Nou, hier bent de sleepkamers.
Maar ik zei dit, het was maar om een vrouw bij me in, om nog wat op te bouwen. Op die leeftijd net meer. Maar ik zei, ze doen maar mijn peren kan er niet in bij wij vallen. Nou, dat is eerst wel voor hetzelfde leggen en pak. Dat doe ik nog niet meer. Zo doet ik mijn vrouw, doet me 2 keer, doet die vrouw, dat had de waarde van mijn west. Diezelfde die ik gewoon had, diezelfde die overleden. En wie kon er reusachtig mij nog opzetten. Wie leert me qua geen alles gebeuren, want ik wil net onder een weef staan. Die horen dat recht uit, maar die wil baaspiljoen mee. Ik wil net baaspiljoen weven voor mijn eigen leven. Ik wil gewoon, het is zo. Ik laat een vrouw gebeuren, een vrouw die laat mij gebeuren. En dat is volle beter. Ja. Ik wil niet onder een weef staan. Nee. Nee, dat wil ik niet. En waarom heb je eigenlijk een pistool? Ja, als je die machtvol gaat. Een pistool mag maar rekenen die machtvol gaat. Dat meisje net gaat. Mij net. Maar ik had wel. Maar waarom? Zo, we waren hier achteruit. Er gebeuren rare dingen. Als we weten van spreken les krijgen, dan moet rekenen dan is hij zo. In de nacht had een meisje hier wat ziek in. Dan moest hij verdedigen kennen. Je probeerde dit nou hier te verkepen? Ja. En wat zul je dan? Nou, gewoon hier in bejaardenhuisje. Hierin. Maar is dat wel wat voor jou? Ja, wist wel. Maar ze even, ja, dan wist wat het is bestolen. Maar dan kan ik hem niet zelf denken. Het is zo, er ben hele producten die te plaatsen boer voordoen op oudere leeftijd. Ik hier liever de band te houden. Maar ja, die heb ik gezongen. De jaren al hier wat idioot. Als het de mensen krijgt ze tegen het zes, de mensen met het zwarte hielp wat geworden dan krijgt de economie wel weer op, maar dan komt we weer in een relatie. Meer zwart geld. Ja, zwart hield, ja, dat red ik nog. Ja. Dat is de oplossing, vind je? Dat is de oplossing. Als de economie weer draaien wordt. En dan ging je in een bejaardenhuis en, Dan ging ik in een bejaardenhuis. en dan heb je rust. Ja, in zo'n huisje. Ja. En dan kan ik een keer wat doen. Dan ga ik meer tijd met mijn vriendin om te reden. Dan ga ik meer tijd. Eind goed, al goed. Ja,